Mirando desarrollo ng tomando lugar na Cuba, hopites na ang kuta un poco nervioso pa sa Kiko tabay pasa kue país aquí y cielo vieron contrincante pa nos isla. Pero de otra banda, quizás por mira el desarrollo aquí como una oportunidad para nos. Recientemente, embajador del Reino de Cuba estaba de visita cerca nos Vanessa presidente para intercambiar ideia ribe posibilidad ng kuting pa Aruba na Cuba. Er een bijhopja meno y llena de información. Een uitstekend informatief gesprek met de eerste minister. Waar uitvoerig is gesproken over wat er gaande is op dit moment in Cuba. Zeker na de overeenkomst die nu geboren wordt tussen president Obama en president Raúl Castro. We hebben gesproken over de impact die dat heeft op de economie van Cuba, maar ook wat de impact op die economie van Cuba betekent voor wat er verder in de Cariben aan impact kan komen. We hebben gesproken over de kansen die dat biedt, over de mogelijkheden die voor Aruba liggen. We hebben uiteraard gesproken over bepaalde sectoren die van groot belang zijn, zowel voor Aruba als voor Cuba. Toerisme, evident. We hebben gesproken over energie, uiteraard. We hebben gesproken over onderwijs. En we hebben gesproken over het perspectief van hoe gaat die Amerikaans-Cubaanse relatie zich ontwikkelen en wat betekent dat voor groei en wat betekent dat voor investeringen, wat betekent dat voor allerlei veranderingen die gaan komen, wat betekent voor het embargo, wat gebeurt er als dat wordt opgeheven. Dus we hebben een heel breed palet van gebeurtenissen de revue laten passeren en gekeken wat is dan de impact op andere Caribische landen, in het bijzonder Aruba. Una reunión segura actual y necesaria mirando que tiene desarrollo interesante tomando lugar. A posição de Cuba como país que obviamente será eigenlijk e país que não está envolvido muito em lo qual que nós temos a bonança de turismo e outro aspecto econômico do Caribe. De maneira que o embaixador me explica também desarrollo de relação diplomático entre América e Cuba agora que está passando de processo sumamente interessante e processo que seguro vai muito mais rápido que o que a gente espera. E agora Cuba também vira player do Intercaribe que naturalmente lo vai também ter sua repercussão arriba nossa posição e posição de outras islas do Caribe, especialmente pelo qual trata turismo e também naturalmente comércio. Dentro de pouco, lo tiene una misión económica para Cuba. Está interesante para mirar aquí qué posibilidad han lotar de un eventual partnership. Aruba wordt een rol interessante in Esaki. Ik zeg altijd, Cuba heeft net zoveel toeristen nu als zeg maar Curaçao en Aruba samen. Als je die even op zou tellen, dan weet je dat Cuba met 110.000 vierkante kilometer, met 8.000 kilometer kust, met heel veel cultuur, oude steden enzovoort. Ja, dat is dus eigenlijk onderontwikkeld. En met de Amerikanen die nu in grote aantallen kunnen gaan reizen naar Cuba, maar hoger in de markt willen dan er nu in de aanbieding is, gaat er dus een enorme slag komen. Daar moeten mensen worden opgeleid. Aruba heeft heel veel ervaring op dat gebied, weet hoe je daarmee om moet gaan. Dus capaciteitsopbouw, hotelscholen, er zijn een heleboel mogelijkheden die liggen er nu. Waar Aruba een capaciteit heeft waar je op kan inspelen. Samenwerken. De cruisecultuur die zo groot is hier, die wordt ook groot in Cuba. We zien nu al dat in de eerste 3 maanden van het jaar meer cruiseschepen zijn gekomen dan voor het hele jaar gepland stonden. En dan is maar net die toespraak achter de rug van Obama. Dus je ziet dat die dynamiek er is. Vanuit de sectoren waar Cuba sterk is en waar Aruba sterk is, waar Cuba eigenlijk nu moet gaan bouwen en nadenken. Daar is natuurlijk heel veel kruisbestuiving mogelijk. En, belangrijk, Cuba werkt graag samen met landen in de regio. Nos meseta proactivo y provecha de oportunidad. No can atrás de desarrollo, pero para picar adelante y para ter a melhor estrutura possível, a melhor estratégia possível para assim de desarrollo algo que beneficia a botânica. Pensamos que nós miramos em cada concorrente, nós miramos também aliado que por solamente ajuda nós para melhorar nosso produto. E pensei interessante também para acercamento para Cuba.
solamente por el aspecto comercial, pero también el aspecto geopolítico es interesante para nos envolver por la primera hora. A Embajada de Reino tem um rol importante para nós. Está importante que nós, por conta, que nós sustém na Havana, brindando nossa informação e dando-nos man para actuar que passo correto no momento adequado e lo mais pronto possível. E acaba Cuba está conta com partnership com Trinidad e Tobago, segundo o embaixador, e pensei Aruba mestre toma um passo rapidamente.